heb 13 jaar bij Pergemeen gewerkt en 19 jaar bij Dalzicht. Ze hebben een burn-out gehad. Ben je 3/4 jaar thuis geweest. En eigenlijk met het idee van, nou ja, het gaat gewoon even niet zo lekker van, ja, dadelijk ga ze gewoon weer verder met die dingen. Dus op een gegeven moment moest ik weer gaan integreren. En toen ook eigenlijk zo gehad van, ja, nee, het is toch niet meer mijn ding. Ja, en heel toevallig deze gide sollicitatie zag ik op Facebook voorbij komen. Ja, volgens mij wel. Maar wanneer was ik jarig? Ja, wanneer was je jarig? Wanneer mag ik dan naar huis? Dat moet je met mama afspreken. Ik hou eigenlijk gelijk een goed gevoel. Weet je, ik ben alleen al ja, gewoon het huiselijke, ja, kleinschalig, ook maar een klein team. Wat doe ik hier precies? Ja, het ganse dagelijks leven, zoals het eigenlijk toezocht is. En dan helpen ze hier dan ook nog de bewoners met hun dingen waar ze de hulp bij nodig hebben. Het is opstaan, iedereen klaarmaken voor naar het werk te gaan, samen ontbijten, opruimen. 's Morgens gaat huishoudelijke taken. En dan 's middags is dan nemen ze omdat bewoners gaan werken. En dan 's avonds dan eten koken. Ook gezellig drinken natuurlijk als ze terugkomen van het werk. En 's avonds hebben we meestal ja, de verzorging, douchen. Tot we dan weer naar bed gaan en weer begeleiden met naar bed gaan. Een beetje een groot gezin. Stel, je werkt in een verpleeghuis of zo, of je werkt in een ziekenhuis, hè, dat is ook wel de verzorging en alles. Maar ja, die lui komen en gewoon toch een beetje, hier hebben ze meer aan een vaste groep. Dus dat is toch ook wel een ganz andere band met de bewoners dan, ja, dan zorgswerks waar ze een paar weken zijn en dan weer weggaan. Kijk, hier zijn ze gewoon oprecht. Maar ook gewoon emoties en alles. Hè. Laten gewoon blijken dat ze het echt niet leuk vinden. Of ze zijn ook heel blij dat ze het wel echt leuk vinden. Wat bij ja, normale lui dan vaak, ja, laten ze niet blijken. Ja, dat is hier wel.